Het is betierd voor de Friese directeuren, zakenmeesters en politici. Elke keer komen ze bijeen op de tweede woensdag van september, de dag na Prinsjesdag. Van een Maasbrachtje en om na te praten door de troonrede. Wat hier de koning ik al wat kreeg te vertellen, juster. Dat de klassieke verzorgingsstaat langzaam maar zeker verandert in een participatiesamenleving. En bij gelijks. De relatie tussen parlement en regering staat het komende jaar in het teken van veel wetgeving. Maar wat zal dat voor Friesland betekennen? Ik denk dat wij aan de ene kant redelijk tevreden mogen zijn vanwege het feit dat het onderwijs een behoorlijk budget houdt. Daar wordt niet echt op gekort. Hier en daar komt zelfs nog een beetje bij, met name ook voor salariering van docenten en leraren. Dat is natuurlijk vooral ook om inflatie-effecten op te vangen en dat soort zaken. Maar dat ook niet iedereen krijgt er geld bij. Dus wat dat betreft mogen we best tevreden zijn als we vanuit de onderwijsbril kijken. Wat het voor ons betekent is dat de regelgeving naar banken die blijft gewoon heel zwaar. Hè. Dat is ook niet goed voor onze klanten, want dan moeten we, daar moeten we hen ook mee lastigvallen, zou je kunnen zeggen. Dit is een miljoenennota waarvan ik zeg van voor het MKB direct zie ik niet echt grote gevolgen. Er worden inderdaad weer wat potjes gecreëerd voor stimuleringsmaatregelen. Ja, dat is weer veel meer in de lijn van subsidie. Zowel voor wat betreft de langdurige zorg, de AWBZ, als voor wat betreft de ziekenhuiszorg, de cure. Ja, zijn daar al de afgelopen half jaar een hele hoop afspraken in gemaakt. Dus het plan van vandaag, of van gisteren moet ik zeggen, daar staat weinig nieuws in.